Daarin met de dragste veert Hildal ont het carillon in het centrum te rennen. Maar net als ondernemers zonder eind van het Moenijn komen de grote problemen dat dat gebeurt. Zij willen dat de veert 20 meter erop houdt. Tot aan Jonkman, de veewinkel en tot aan Veensers Kunsthandel. Tot aan het carillon had deze mensen alle een ontsluiting aan de achterkant. Dus die moeten alle aan de voorkant bevoorraden worden. Nou, dat zou beschutten voor degene die daar een terras had. Dat de onrust is op het terras omdat die wijn heen weer maakt. Kunstenaar Arne Woudwijk, die het even verderop aan het Moenijn werkt, vindt het heeg tijd dat er wat gebeurt. Ja, het is wel echt nodig, hè. Want in het weekend dan is er een racebaan hier. En het shot er net uit, ja, het is toen blauwverven vanwege een stunt. Maar dat loopt er nou ook weer wat uit, dus het wordt nou een troep. Ondernemer Grietus Steenstra is blij dat de strit opknapt wordt, maar voor zijn autozaak is het minder nice. De bereikbaarheid van ons bedrijf wordt natuurlijk wel minder, want de kruising van Molenlijn naar de Zuiderheugewei wordt afsluiten. Dus je moet straks via de parallelweg maar ze naar het Molenlijn toe. Dus minder klandizie? Nou, dat weet ik niet. De mensen moeten gewoon weten waar ze langs moeten. Ondernemers op het laagste stuk van het Moenijn tjinje Nijwiek een burgerinitiatief in. Ze hopen daarmee de plannen nog op te keren. Die 24 handtekeningen hebben we al. We hebben zelfs wel 200 handtekeningen van mensen die een stipje. Dus wat dat betreft wordt het al breed dragen, vinden wij. We hebben vertrouwen in het gemeentelijk apparaat. En wij hopen dat het gemeentelijk apparaat ook vertrouwen had in ons burgers. Dat als we ergens mee komen, dat het dus goed onderbouwd is. Net als de ondernemers zit er nog tijd, want het werk aan de dragste veert begint aan de horenkant van de stritten.